is al van alles voorbij gekomen over de dreespan. Maar het zien 3 jongen die de klappen van de zweep kennen. Ze weien inderdaad met ons mee. We hebben een adjudant met echte bravoure en een andere adjudant, dat is een echte stadse. De hoeigheid, kan ik ook zeggen, heeft een verdomd goede leerschool gehad. Of anders gezegd, wil ik ook voorstellen aan het dreespan 2017, oftewel ons jubeldreespan aan hoeigheid. Roy de Eerste, laat je nog weer. Specialist in de lach en het trekken van een serieus murfje. Opperscout in het versieren van schouterinnekes tijdens de Wereldjamboree. Doorontwikkeling als driespan storm de Eurokoor. Onze wind wij door het jubeljaar. 4 keer 11 euro, later de parelin, zo'n uur was gewoon te zien. En die joeks en jen hebben we weer test. Samen met de duivels doen we de rest. Vast samen.